Oké, straks kunnen we dat ook uitdelen. Ik weet niet, hebben we nog meer boekjes hier? Maar goed, dat doen we straks. We hebben stilgestaan bij verschillende onderwerpen de hele week. En we hebben samen met ons gezinnen, familie gebeden. En bepaalde dingen zijn, die maken een indruk op ons. Vooral de eerste Sabbat. Dan merken we dat iets is gezegd bij de eerste Sabbatlezing. Dat heel mooi is. En dat wil ik ook beginnen met dat. Maar voordat wij in het woord gaan, willen we met elkaar samen bidden. Zullen we bidden? Zullen we eerbiedig zijn? Vader in de hemel, wij zeggen u dank voor dit gelegenheid om hier samen te mogen zijn. We gaan nu de Bijbel openslaan, Vader, en wij bidden en vragen voor de uitstorting van de geest. Laat uw geest overvloedig over ons komen en mag die ons inspiratie geven. In Jezus' naam. Amen. Als u kijkt op Sabbat, eerste Sabbat, dan merkt u dat er is een citaat. En daar wil ik ook citeren uit de eerste Sabbat. Waar gaat het om? Wijd u zelfs 's morgens aan God. Doe dat voor alles. Laat uw gebed zijn, aanvaard mij Heer, helemaal als uwe. Ik leg al mijn plannen voor uw voeten. Gebruik mij vandaag in uw dienst. Blijf bij mij en laat al mijn werken in u gedaan worden. Dit is een dagelijkse aangelegenheid. Wijd uzelf elke morgen voor het begin van een nieuwe dag aan God. Onderwerp al uw plannen aan hem. Bereidwillig om ze al naar gelang zijn voorzienigheid aangeeft. Op te geven of uit te voeren. En zo kunt u elke dag uw leven in God handen leggen. En zo zal uw leven meer en meer gevormd worden naar het leven van Christus. Mooie citaat van Sabbatles. De andere wat mij helemaal heeft bij mij stilgebleven is de tweede op zondagles. En daarna ga ik in mijn preek van vandaag. En dat citaat komt uit van wat Ellen White heeft gezegd. Wij ontkennen Jezus Christus, degene is die de zonde van de wereld wegneemt. Als wij nadat wij deze waarheid hebben aanvaard, de wereld niet de heiligende uitwerking van de waarheid laten zien op ons eigen karakter. Als wij geen betere mannen en vrouwen zijn, als wij niet goedhartig, barmhartige, hoffelijke, vol tederheid en liefde zijn, en als wij anderen niet de liefde tonen die Jezus naar deze wereld leidde voor zijn opdracht van barmhartigheid, dan zijn wij geen getuigenissen naar de wereld van de kracht van Christus. Uw karakter, mijn karakter moet wat? Wij mensen moeten ook Jezus zien in ons. Vandaag. Leven in welke tijd? De eindtijd. Als je kijkt naar de eerste tekst, broeder Royston heeft het net voorgelezen. Titus, hoofdstuk 2, 11 tot en met 14. Dit is een nieuwe vertaling, basisvertaling in het Nederlands. Want God heeft wat laten zien hoeveel hij van de mensen houdt. Mooie vertaling. Hij wil alle mensen, wat wil hij doen? Alle mensen wat? Redden. Zijn liefde en goedheid voeden ons op. En daardoor houden wij ons niet meer bezig met deze slechte dingen van de wereld. Voortaan
kunnen wij wat verstandig en vol geloof in deze wereld leven zoals God het wil. En dan gaat hij verder met de tweede, nog 13 en 14. Intussen kijken wij vol verwachting uit naar wat? Het moment dat onze grote God en redder Jezus Christus in al zijn macht en majesteit zal komen. Hij heeft zijn leven voor ons gegeven om ons te bevrijden van het kwaad. En zo heeft hij wat van ons een zuivere volk gemaakt. En dat volk is zijn eigendom. Het is de bedoeling dat volk zijn best doen om het goede te doen. Dat is dat basisvertaling. Dat brengt het een beetje wat duidelijk. Deze tekst, als je kijkt naar deze tekst, die leert ons heel andere les dan die welke wordt geleerd door de woorden van velen die beweren het evangelie te geloven. En wat leert de tekst ons, is dat wij worden aangemoedigd, broeders en zusters, aangemoedigd om wat? Sober, verstandig met andere woorden. Rechtschapen en godsvruchtig in deze tegenwoordige wereld te leven. En om uit te zien naar de heerlijke verschijning van onze grote God en onze heiland Jezus Christus. Maar hoe dienen wij te leven? Sober, verstandig te leven. Toegewijd aan God te zijn in deze tijd. En niet klakkeloos om te gaan met ons leven, maar toegewijd te zijn, omdat we leven in de eindtijd. Ze hebben gezegd, je zou denken dat de dag van de Heer aanstaande is. Ja, omdat sommige mensen denken dat, ja, je moet het niet zo druk maken. Dus sommigen hebben een bezwaar gemaakt tegen mijn werk. En dit wordt gezegd omdat ik leer dat onze plicht is uit te zien naar Christus persoonlijke verschijning op de wolken van de hemel. Zo moeten we leven. Ik moet leven als, bijvoorbeeld als Jezus morgen komt. Of vandaag zelf. Ze hebben gezegd, je zou denken dat de dag van de Heer aanstaande is. Als je mevrouw White hoort spreken over de komst van Christus. Ze predikt al 14 jaar over dezelfde onderwerp. De Heer is nog steeds niet gekomen. En dat is het denkwijze van sommige mensen. 14 jaar lang, of langer dan dat, zijn we aan het predigen over de komst van de Heer Jezus Christus. Maar waarom is die nog niet gekomen? Waarom? Waarom nog niet? Waarom is die niet gekomen? Hij is steeds niet gekomen. En dat is de bewering van sommige mensen. En dit bezwaar zou je ook kunnen inbrengen tegen de woorden van Christus zelf. En hij zei, door de mond van de geliefde leerling, en dat is in Openbaring, en wat zei hij? Hij die deze dingen gesproken heeft, zegt, ja, ik kom gauw. Amen. Zo is het. Ja, komt Heer Jezus. Jezus sprak deze woorden uit als waarschuwing en bemoediging voor zijn volk. Zo, Jezus heeft deze woorden gesproken. Hij komt, ja? En Johannes heeft dat ook gepend. En waarom zouden wij die niet ter harte nemen, deze woorden van Jezus? De Heer heeft gezegd dat het gelovigen zijn die naar hem uitzien en die op hem wachten. Ja, en dat is onze hoop. Wij moeten nog gewoon dagelijks op de Heer, met andere woorden, op de Heer, onze ogen richten naar de Heer en uitzien naar zijn komst en wachten op zijn komst. Het exacte tijdstip
van wat betreft de wederkomst van Christus wordt niet geopenbaard. Wij weten niet wanneer hij komt. Maar wat zegt de Bijbel daarover? Laten we kijken, Mattheüs hoofdstuk 24, 33 en 36. En wat zegt de Bijbel daar? En zo kunnen jullie ook weten dat als deze dingen gebeuren, het einde eraan komt. Het is dan bijna tijd. Maar niemand weet wanneer die dag en dat moment zullen zijn. Ook de hemelse engelen weten dat niet. Ook de Zoon weet dat niet. Alleen mijn Vader weet het. De dag en de uur. Niemand weet wanneer de dag en dat moment zullen aanbreken. Hij gaf ons, wat gaf hij ons? Tekenen van zijn komst en zei. En zo moeten jullie weten, wanneer je dit allemaal ziet. Wat ziet? En één ding is dat, weet je wat heeft mij zo verbaasd dit jaar, vooral deze periode, is de corona. De corona, de COVID-19. Ik was stom verbaasd met de impact deze corona heeft op deze wereld. Het zijn ook signaal van de eindtijd ook. Kan je je voorstellen dat de Bijbel heeft het over de zondagwet gaat gebeuren en allerlei tekeningen van de tijd dat wij zullen zien. Maar wij vragen onszelf, wanneer zal dat gebeuren? Maar kijk hoe de corona is gekomen. De corona is stilletjes gekomen in China. En daarna is verspreid door de hele wereld. En we hebben nog steeds te kampen met dat. En kijk hoeveel mensen zijn dood gegaan in een korte tijd. Alleen Amerika, 240.000 mensen zijn overleden. Is de corona een tekening van de tijd? Dat wijst op de komst van de Heer Jezus? Ja, is het antwoord. Hij gaf ook tekenen van zijn komst en zei, zo moeten jullie ook weten wanneer je dat alles ziet, dat het einde nabij is. En hij droeg hen op, als ze de teken van zijn komst zagen, richtte dan op en hef je hoofd. Want jullie verlossing is wat? Je verlossing is nabij. Met het oog op deze dingen schrijft de apostel. En wat zegt de apostel? Laten we kijken. 1 Thessalonicensen hoofdstuk 5 en vers 4. Maar jullie broeders en zusters. Kijk hoe Paulus dit verwoordt. Leven niet in het donker. Jullie zijn Gods kinderen. Jullie leven niet in het donker, zegt Paulus hier. En dan wat? En daardoor zal die dag jullie niet overvallen als een dief. De mensen die onvoorbereid zijn voor de komst van de Heer Jezus Christus, die dag zal gewoon plotseling voor hun komen. Maar voor de kinderen des lichts, of de kinderen van God, Paulus zegt, maar jullie broeders en zusters leven niet in het donker. U weet beter. U weet dat de Heer zal komen. Wij kennen het uur van de komst van Christus niet. En daarom moeten wij sober, godsvruchtig leven in deze huidige wereld. En uitzien naar de verschijning van de majesteit van de grote God en van onze redder Jezus Christus. Christus heeft zichzelf gegeven voor ons, opdat ons van alle ongerechtigheid zal verlossen. Hij roept voor zichzelf een bijzondere volk om hen te zuiveren. Dat zich vol ijver inzet om goede werken te doen. Zo, wie roept Jezus Christus? Hij roept zijn volk. En wat wil hij? Hij wil dat wij wat? Dat wij zuiver gaan leven.
Maar hoe kunnen we zuiver leven? Hoe kunnen we ijveren leven? Hoe kunnen wij inzetten om goede werken te doen? Als wij verbonden zijn met de Heer Jezus Christus, dat betekent dat wij worden dagelijks geïnspireerd om ons leven aan de Heer te wijden. Om toegewijd aan Hem te zijn. Om zuiver te zijn. Omdat als ik niet zuiver leef, dat betekent, ik kan niet verwachten dat de Heer elk moment zal komen, omdat ik leef niet zuiver. Maar de Heer wil dat wij elke dag zuiver gaan leven, toegewijd aan Hem zijn, zodat wanneer Hij komt, dat wij met Hem mee zullen gaan. Zijn volk moet vasthouden aan hun bijzondere karakter als zijn vertegenwoordigers. Er is voor elk van hen werk te doen. De rijkdom moeten hun middelen, de rijken moeten hun middelen inzetten. Zoals u rijk bent, u hebt veel geld. Wat worden we aangeraden om te doen? We moeten onze rijkdom inzetten voor het werk van de Heer. In de tijd van de vroegere Adventisten, dat is in het begin van de Adventbeweging, wat deden de mensen? Je hebt het over Ellen White, Joseph Bates, James White, en u kan doorgaan met allerlei namen. Wat deden deze mensen? Deze mensen willen de evangelie van God verkondigen aan de hele wereld. Ze hadden een passie daarvoor. En wat deden ze? Ze hadden een bepaalde bedrag voor hunzelf. Wat deden ze? Ze gebruiken hun eigen cent wat ze nodig hadden om folders te kopen, folders, flyers af te drukken en allerlei dingen te doen, tijdschriften te printen, zodat ze de evangelie met anderen kunnen delen. Mijn vraag is aan u en mijzelf ook. Gebruiken wij onze middelen dat God heeft aan ons gegeven om anderen te helpen? Heb u een bedrag apart gezet elke maand dat u zegt dat, oké, deze maand geef ik €40 uit en ik ga boeken kopen, ik ga allerlei kleine folders kopen en dan zal ik het delen. Elke week, standaard deel ik dat uit. We worden aangeraden hier. De rijken moeten hun middelen inzetten. We zijn niet rijk, geen een van ons. De mensen die de eer hebben een bijzondere plaats in te nemen, zetten hun invloed in. De geleerden hun wijsheid. En de armen hun deugd. Ja, wat doen wij? Als wij geleerd zijn, moeten we onze wijsheid inzetten. Andere mensen helpen. En zo zullen wij effectiever werken zijn voor God. Ze moesten zichzelf in de juiste relatie met God brengen. Zodat het licht van de heerlijkheid door het aangezicht van Jezus Christus. Wij lezen over een groep mensen die de dag van de komst van Jezus in de verre toekomst heeft geplaatst. Weet je wat, er zijn verschillende mensen die denken dat de Heer komt niet gauw. Hij komt niet, of zijn komst is niet nabij. Maar dat is in de verre toekomst. En zo denken sommige mensen. Je hoeft nu niet uit te kijken voor zijn komst. Maar dat is niet waar. Net had ik over de corona. Wie zou denken dat de coronacrisis zal komen en dat de hele wereld op de kop zal zetten? Geen één van ons. Maar kijk wat voor invloed heeft dit. Zoveel bedrijven zijn failliet gegaan. Zoveel mensen die hadden een inkomsten, die hebben het niet meer. Die moeten gewoon gaan steunen op de overheid. Ze vragen de overheid voor steun. Er zijn ook mensen die denken dat de komst van de Heer Jezus is nu niet, maar is helemaal in de toekomst. Misschien 30, 40 jaar verder. Maar dat is allemaal niet waar. Voor hem, zijn komst
Voor hen zal zijn komst als een dief in de nacht zijn. Deze mensen die verwachten dat hij heel ver weg zal komen. En ze zullen plotseling worden overvallen door vernietiging. Hoeveel zijn er niet die bereid zijn om in slaap te worden gesust? In een week van menselijke gevoelens van veiligheid. Het wordt tijd dat wij wakker worden, broers en zusters. De apostel heeft ons iets gezegd. Laten we kijken wat de apostel heeft gezegd. 1 Thessalonicenzen, hoofdstuk 5, 5 en 6. En wat zegt Paulus daar? Want jullie hoorden bij het licht en bij de dag. Wij hoorden niet bij de nacht of bij wat de donker. En daarom moeten wij ook niet geestelijk slapen, zoals die andere mensen. Maar wij moeten wat? Geestelijk wakker zijn en goed opletten en nuchter zijn. Ik hou van deze vertaling. Het is een mooie vertaling. Brengt de boodschap even helder uit. Basisvertaling. En luisteren, wat worden wij, wat dienen wij te doen, broers en zusters? Wij moeten ook wakker blijven. Als je kijkt naar de woorden, wij horen niet bij de nacht of in het donker te zijn. Maar we horen bij het licht en de dag. En daarom moeten we niet wat geestelijk slapen. De vraag is aan u en mij, zijn we aan het slapen? Zijn we klaar voor de komst van die? Als Jezus nu zal komen, sta ik wel klaar voor? Ben ik bereid om met hem mee te gaan? Om de eeuwigheid met hem door te brengen? Sta ik klaar voor? Is mijn leven in orde? Zo Paulus zegt, wij horen niet bij de nacht te zijn. De nacht, met andere woorden, een donkere leven, in de donker te zijn. Wij moeten niet geestelijk slapen, maar geestelijk wakker worden. Of wakker zijn. Wij moeten wakker zijn om de tekening van de tijd te onderscheiden en mensen te waarschuwen. Is dat wat wij moeten doen? Als u ziet uw buren zegt, ik weet niet waarom al deze dingen gebeuren. Wat kunt u doen? U kunt getuigen. U kunt zeggen, ik weet het wel. Matthäus hoofdstuk 24 zegt, al deze dingen zullen gebeuren. Pestilentiën. Allerlei ziekten en kwalen zullen komen op in deze eindtijd. Lucas 21 zegt hetzelfde ook. Zo, wij moeten wakker zijn om de tekening van de tijd te onderscheiden en de mensen te waarschuwen. Na deze coronatijd, weet je wat, deze coronatijd moet ons eigenlijk wakker schudden. Maar wat gebeurt met de meeste mensen om ons heen? Ze snappen het niet. Ze begrijpen het niet. Ze zien dingen gebeuren. Veel mensen gaan dood. De corona heeft dat veroorzaakt. Maar dan wat? Hoe verder? Velen in de wereld proberen mensen die de waarschuwing doen uitgaan, het zwijgen op te leggen. Sommige mensen zeggen, daarover moet je niet praten dat Jezus komt gauw. Je moet daarover niet praten. Ze zeggen, alles gaat naar wens. Nee, niets gaat naar wens. Als je kijkt naar Jeremia, hoofdstuk 6 en vers 14. Ze doen alsof er niets ergs met Jeruzalem aan de hand is. Ze zeggen, alles gaat goed. Alles gaat goed. Maar het gaat helemaal niet goed. Kijk de tekst in Jeremia. Wat men zegt, het gaat goed. Het gaat goed. Maar het gaat niet goed. We moeten eens tegenovergestelde koers volgen. Velen zeggen tegen de opgewonden mensen, val jezelf niet lastig.
Ga maar gewoon verder in je goddeloosheid. En dat is wat sommige mensen adviseren anderen. Blijf jezelf maar in de schijnwerper zetten en leef je leven in plezier. Dat is wat veel mensen vertellen aan anderen te doen. De dag van de Heere is toch niet nabij. Had Christus niet iets concreet in gedachten toen hij zei, ja, ik kom spoedig. Dat is wat Jezus zegt tegen ons. Besefte hij niet heel goed dat zijn gemeente deze plechtige gebeurtenis in gedachten moesten houden? Zullen wij met de spotters in de laatste der dagen instemmen en zeggen, hoe zit dat nu met zijn belofte om te komen? De generatie van ons is al gestorven. Maar alles is nog steeds zoals het geweest is sinds het begin van de schepping. En dat is wat sommige mensen denken. Het gaat gewoon door. Alles gaat gewoon door. Niks bijzonders gaat gebeuren. Maar wij geloven dat niet. Ik ben niet van plan deel te zijn van deze groep mensen die dat beweren. Ik ben van plan tot de mensen te richten met een boodschap van de spoedige komst van de Heer Jezus Christus. En dat brengt ons bij deze punt. En grote verantwoordelijkheid hebben wij. Eigenlijk dat andere stukje hoort bij die andere te zijn. Een grote verantwoordelijkheid hebben wij. Zij die de tegenwoordige waarheid kennen, dragen een grote verantwoordelijkheid naar de wereld. We hebben een verantwoordelijkheid. Zij moesten de mensen waarschuwen voor de komende oordeel. Dat is ons taak. God verwacht dat van ons. Dat wij anderen zullen waarschuwen voor de komst van de Heer Jezus Christus. Zij zijn vertegenwoordigers van Christus naar de mensen. Zij moesten niet afgeven op de toestand waarin ze zich bevinden, praten over de duisternis waarin ze zitten, of mopperen en klagen over de moeilijke weg die ze moesten gaan. Ze moesten zich in hun geest tot God richten. En dat is wat wij moeten doen, broers en zusters. De deur van de hart voor Jezus openen en hem binnen te laten, opdat hij bij hen kan zijn. Christus moet op de troon van ons hart zitten. Opdat de tempel van onze innerlijke, van elke verontreiniging kan worden ontdaan. De spoedige komst van onze Heer, voor onze heiland, moet voor ons een levendige realiteit zijn. En dit is de vraag die voor deze tijd van alle belang is. Hoe is het met uw ziel? Met mijn ziel? Probeer ik de woorden van Christus te herhalen. Leer ik mijn kinderen dat de mensen zijn die gered kunnen worden en dat vrede en de heiligheid een deel van hun leven moet zijn? Leren we dat aan onze kinderen, dat wij ook heilig kunnen zijn, dat God ons leven ook kunnen veranderen? Leer ik ze om hun handen in de hand van Christus te leggen, zodat Hij hen kan leiden? We hebben een werk te doen, broers en zusters. We hebben een grote verantwoordelijkheid. Een werk te doen van ernstig aard. En we hebben geen tijd te verspillen aan het drinken uit lege reservoirs. Omdat daar geen water in kan worden opgeslagen. Wij moeten zonder uitstel tot Christus komen voor het levende water. Wij moeten de Bijbel ijverig bestuderen. De studie van de Bijbel is voor ons van allergrootste belang. De schrift kan mensen wijsmaken tot redding. Maar hoe weinig vinden tijd om het woord van God te onderzoeken. En dat is wat we hebben in deze tijd. Weinig mensen lezen de Bijbel tegenwoordig. Als u kijkt naar u en mij,
In het verleden verlangen de mensen om een Bijbel in hun huis te hebben. Tegenwoordig hebben we Bijbels in huis. Misschien meerdere Bijbels in huis. Maar de vraag is, lezen we wel de Bijbel? Neemt u de tijd om Gods woord in uw handen te nemen. Om Gods woord te studeren voor uzelf. Mannen en vrouwen gaan allemaal op in dingen van deze aarde. Die ten onder gaat. Ze bouwen op hun hoop op waardeloze fundamenten. En schrijven hun namen in het zand. Zelfs degenen die beweren volkelingen van Christus te zijn, luisteren niet naar zijn bevel. God geeft ons zijn rijkelijke zegeningen, broeders en zusters, om van te genieten. En hij verwacht van ons dat wij vrucht voortbrengen tot eer van hem. Hoeveel mensen negeren zijn inzet. Ze geven zich niet volledig over aan zijn wil. Velen lijken te denken dat de mensen er zomaar moedeloos van worden als mensen zich aan God en de hemelse dingen overgeven. Zo sommige mensen denken dat als je geeft jezelf over aan hemelse dingen, aan goddelijke dingen, dan ben je ook verkeerd bezig. Maar dat is hun denkwijze. Maar wij denken niet zo. Wij geven onszelf volledig over aan de Heer, omdat de Heer gaat ons leiden, zodat wij eeuwig bij hem mogen zijn in zijn koninkrijk. Ze denken dat het schadelijk is voor de gezondheid om je geest toe te staan, stil te staan bij religieuze onderwerpen. God opende de schrift voor mij in mijn jeugd en gaf mij licht aangaande de waarheden van zijn woord. Zo, God geeft ons licht. Als we de Bijbel openslaan, dan leren we God beter kennen. Toen ging ik erop uit om anderen het kostbare nieuws van redding te verkondigen. Mijn broeders, schrijf mij en zei, ik smeek je dat je ons gezin niet in schande maakt. Luister naar dit. Ik zal alles voor je doen, als je maar niet als prediker op uitgaat. Ons gezin te schande maken. Dat is wat iemand zegt tegen zijn zus. Zei ik tegen hem. Kan ik ons gezin te schande maken als ik Christus en hem gekruisigd predikt? Als je mij al de goud zal geven, dat je huis zal kunnen bevatten, zal ik er niet meer ophouden van God te getuigen. Zo, we hebben een verantwoordelijkheid. Ik zie uit naar het ontvangen van de beloning van God. Ik zal niet zwijgen, want wanneer God mij zijn licht geeft, dan is het zijn bedoeling dat ik het naar mijn vermogen zal verspreiden onder de mensen. Om te eindigen, de laatste. De waarheid zoals die in Jezus. Dat is het derde stukje van wat we hebben van de gebedslezer van vandaag. De waarheid zoals die in Jezus. Wij moeten de waarheid weergeven. Dat is de bedoeling van God. Weergeven zoals die is in Jezus. Je moet niet bijstellen. De waarheid moet je niet verwateren. Christus kwam naar deze wereld om zondaars te redden. 30 jaar lang leefde hij ons als voorbeeld, met andere woorden. Hij verdroeg belediging, schande, smart en afwijzing en dood, en toch leeft hij. Hij is onze levende heiland. Hij is opgestegen ten hemel en voorbeden voor ons te doen. Vlak voor zijn kruisiging bad hij dat zijn leerling één met hem zouden zijn, zoals hij één was met de Vader. Is het inderdaad mogelijk dat de zondige gevallene mens zo een verheven relatie met Christus kan aangaan? Een dergelijke verbondenheid met Christus toen hij naar de hemel ging?
zei hij tegen zijn leerlingen, het is goed voor jullie dat ik ga. Want als ik niet ga, zal de pleitbezorger niet bij jullie komen. Maar als ik wegga, of als ik weg ben, zal ik hem naar jullie sturen. Wij zouden de trooster niet bij zich willen hebben in de tijd van beproeving. We hebben de geest van God nodig. En daarvoor vraag ik jullie iedere dag, net zoals mijzelf, te bidden voor de uitstorting van de geest, de vernieuwende kracht. Zeg tegen de Heer, Heer, ik vraag u om mijn leven te veranderen, mijn karakter te veranderen, mijn levensstijl te veranderen, zodat ik in de licht kan blijven, in de licht kan wandelen. Dat moet ons gebed zijn. Vertel de mensen over de liefde van Christus. Praat over zijn kracht. En misschien heb je dan wel een hemel op aarde om van daaruit naar de hemel te gaan. Dat is een citaat wat daarin dat ding en ik zal het herhalen. Vertel de mensen over de liefde van Christus. Praat over zijn kracht. En misschien heb je dan wel een hemel op aarde van daaruit naar de hemel te gaan. Geef antwoord op het licht dat God geeft. En je zult wat zijn als een tuin die voldoende water krijgt. Je gezondheid zal snel beter worden. Je licht zal opgaan in de duisternis. En de heerlijkheid van de Heere zal je deel zijn. Zo broeders en zusters, wat wil ik zeggen vandaag? Dit is het einde van de gebedslezing van vandaag. Maar we hebben een verantwoordelijkheid. En dat verantwoordelijkheid is om de evangelie te delen met anderen. Om altijd klaar te staan, altijd klaar te zijn voor zijn komst. En deze taak die de Heer heeft aan ons gegeven, hij verwacht dat wij met anderen, de evangelie met anderen zal delen. En als uw wens is vandaag net zoals mijn wens. En u wilt zeggen tegen de Heer, Heer, ik wil u opnieuw uitnodigen in mijn leven. Ik wil klaarstaan, Vader, voor uw komst. Ik wil ook deel uitmaken van de verkondiging van de evangelie. Ik wil ook u verkondigen aan mijn medemens. Is dat uw wens? Het is mijn wens vandaag. Dit is wat ik aan de Heer wil zeggen. Ik wil u vragen om op te staan. Als u zegt tegen de Heer vandaag, Vader, ik besef mij dat we hebben een grote verantwoordelijkheid. En in de eerste plaats, ik wil mijn leven aan u overgeven. Ik wil mij volledig aan u overgeven vandaag. Ik wil klaar zijn voor uw komst, Vader. Ik wil in het licht wandelen. Ik vraag u om mijn karakter te veranderen, mijn levensstijl te veranderen, mijn levenswandel te veranderen. En u zegt ook tegen de Heer, ik wil ook participeren in de verkondiging, de verspreiding van de evangelie. Is dat wat uw wens is vandaag? Dat u zegt tegen de Heer, Heer, vandaag, ik leg mijn handen in uw almachtige handen. Is dat wat u wilt zeggen tegen de Heer? Dat is wat ik wil zeggen tegen hem. Zullen we in stilte bidden. We bidden in stilte en we vragen de Heer om ons te voorbereiden voor zijn komst. Dat wij ook samen kunnen participeren in de verspreiding van de evangelie. We gaan nu stilte bidden. En daarna ga ik luid bidden. Onze Vader in de hemel. Vader, wij zeggen u dank voor
Dat oproep dat u hebt aan ons gegeven. Een oproep om in het licht te wandelen. Om toegewijd aan u te mogen zijn. En vandaag willen we onze harten volledig voor u openstellen. Vader, wij geven onszelf volledig over aan u. En wij vragen u op dit moment in de naam van Jezus Christus om uw machtige handen uit de hemel uit te strekken. En ieder van ons in deze ruimte aan te raken, van ons hoofd tot ons tenen. Vader, geef ons een nieuwe hart, een nieuwe geest, een nieuwe manier van denken, een nieuwe manier van leven. Help ons, o Vader, om altijd te leven in de verwachting van de komst van de Heer Jezus Christus. Dat wij leven elke dag als dat onze laatste dag is. We bidden, o Vader, voor ook kracht. Net zoals Jezus dat aan de discipelen hebben uitgelegd. Heeft uitgelegd in Handelingen hoofdstuk 1 en vers 8. U zal kracht ontvangen. En u zal de evangelie verkondigen. In Jeruzalem, in Juda, in Samaria en alle andere delen van de wereld. Vader, wij bidden ook om kracht. We bidden voor de kracht van de Heilige Geest. De salving. De doop van de Heilige Geest op dit moment. Dat u ons helpt, o Vader, om verbonden met u te zijn. Dat wij ook toegewijd aan u mogen zijn. Dat wij uit dat toewijding, uit dat verbondenheid met u, Vader, dat wij ook de evangelie kunnen delen met anderen. Dat wij ook ons mond kunnen open doen en u verkondigen aan anderen. Geef ons de kracht hiervoor. Geef ons de wijsheid hiervoor. Help ons, o Vader, te beseffen dat wij hebben en verantwoordelijkheid. En dat verantwoordelijkheid is u te delen met anderen. Mogen ons leven ook een prediking zijn. Dat ons leven een getuigenis zou zijn van uw liefde. Dat de mensen zien niet alleen dat wij praten iets, maar ze kunnen ook zien dat wij ook, de manier hoe wij leven ook, Vader. Kom in opnieuw in ons harten. Verander ons van binnen. Geef ons een nieuwe manier van denken. Een nieuwe manier van leven. Help ons ook om toegewijd aan u te zijn, Vader. En toegewijd aan u te blijven. Dit is ons wens. In de naam van Jezus Christus. Amen. Nós que agradecer a Almeida, pastor Stanley Strauss, de forma como ela trece su mês delante de Deus e o Espírito de Deus passa aí para trazer mensagem para nós, mãe. Também me quero pedir de diácono e prestem para acabar. Se não para tomar 10 mil ofrenda. A última me quero pedir candidato que ora pastor está na porta, que não por para, prometo o pastor para membro não por saludar e dar bom venir também na igreja. Nós sabemos que ninguém está pega bela põe por mesa. Se não está para mesa, passa na tour por dar luz para a luz de nosso Senhor Jesus Cristo em casa. Danke. Mientras que el diácono está pasando a recoger el diezmo y ofrenda, nos lo va a cantar. Luego Anchor Wanda. Cantica 534.
sigo a cargo segura, batene alma de tempestad, guanta libero la profunda, firme y segura eternidad. Sienta bom para levantar la mano y con segura para Jesús sumar y amor lo pasa foi llevarnos barculota para turmar cruz. Nos digo a calma segura, batene alma de tempestad, guanta libero la profunda, firme y seguro para eternidad. Levanta bonde tempo de temor, ora ola nada de gran furor, mas que tempestad pira más peor, le no hace daño dos vapor. Nos digo a cargo segura, batene alma de tempestad, guanta libero la profunda, firme y seguro para eternidad. Ora morto llega lenta seguro, ora agua frio ta ahoganos riba ola bravos y fracasan, riba yeso no esperanza da. Nos digo a calma segura, batene alma de tempestad, guanta libero cabo funda, firme y seguro para eternidad. Ora nos vou mira luz nancla, dinos ao seguro botar lombra, nos lo mira constan celestial, avivar en gozo eterna. Nos digo a calma segura, batene alma de tempestad, guanta libero cabo funda, firme y seguro para eternidad. Zullen we eerbiedig zijn? Zullen we opstaan voor sluitingsgebed? Onze Vader in de hemel, we zeggen u dank voor de tijd wat we hebben doorgebracht in uw bedehuis. We hebben stilgestaan vandaag bij een aantal dingen over uw woord, Vader. Hoe belangrijk het is om u te aanbidden. We hebben net stilgestaan, leven in de eindtijd. Hoe wij in de eindtijd mogen leven. Nuchter, sober. Altijd oplettend te zijn in wat gebeurt om ons heen. Help ons ook om geestelijk wakker te blijven, Vader. Dat we ook alert mogen zijn, dat wij ook aandacht mogen besteden aan de tekening van de tijden.
Bijzonder, Vader, vragen we u om ons te helpen, Vader, om toegewijd aan u te zijn. Dat we ook iedere dag mogen beginnen met gebed en bijbelstudie. Dat we ook verbonden met u mogen zijn, dat wij ook hand in hand met u door ons levenspad mogen gaan. Dat we ook 's avonds de dag kunnen eindigen met gebed en bijbelstudie. Help ons ook altijd te leven in de vol verwachting van de komst van de Heer Jezus Christus. Help ons, o Vader, om de evangeliën, om uw woord te delen met anderen. Omdat als wij opstappen en als wij uw woord gaan delen met anderen, u hebt ons beloofd in Matthäus hoofdstuk 28, dat u zal met ons meegaan. We hoeven niet alleen te doen. Wij worden geleid en geïnspireerd door de Heilige Geest om dingen te zeggen. We bidden voor de gemeente Refugio in het bijzonder, voor ieder van ons, Vader, voor ieder gezin die hier vertegenwoordigd zijn. We vragen u om ons te helpen, Vader, om persoonlijk verbonden met u te zijn, dat wij ook u lief mogen hebben met heel ons hart, heel ons ziel, heel ons verstand en heel ons kracht. Geef ons de wijsheid wat wij nodig hebben, de kennis wat wij nodig hebben. En boven alles, Vader, help ons ook om onze handen in uw handen te plaatsen. We bidden ook voor alle zieke mensen onder ons. Vader, de mensen die ziek zijn, bidden we ook in de naam van Jezus Christus om uw genezende handen uit de hemel uit te strekken. En iedere ziek persoon aan te raken die hier zijn en ook die luisteren online. We bidden ook voor al onze broeders en zusters in het bijzonder, al onze bezoekers, dat u over ons zal ontfermen, dat u ons aan zullen raken, o Vader, dat u ons elke dag zal begeleiden door ons levenspad. Mogen wij, o Vader, uw liefde en uw nabijheid elke dag ook ervaren. Mogen wij ook groeien in de hoogte en de diepte van uw liefde. Mogen wij u lief hebben met heel ons hart, heel ons ziel, heel ons verstand en heel ons kracht. Vader, zeker ieder gezin die hier vertegenwoordigd zijn. Zeker iedere man en vrouw en kinderen. Vader, we bidden ook dat u ons dagelijks zal voorbereiden voor de komst van onze Heer Jezus Christus. We bidden ook voor de collecte wat we hebben opgehaald, dat u dat ook zal zekeren dat gebruikt zal worden om uw werk voort te zetten hier op de aarde. Wees met ons, leid ons verder door de andere gedeelten van de Sabbat. En mogen wij altijd geleid worden door u, gezegend worden door u. Mogen we altijd aangeraakt worden door u. U hebt ons beloofd, Vader, dat als wij deze woorden gaan uiten, dat u uw volk zal zegenen. De Heere onze God, zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zijt uw genade. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u zijn eeuwige shalom, zijn eeuwige vrede. In de naam van Jezus Christus onze Heer. Amen. We wensen jullie allemaal, broeders en zusters, een heel gezegende Sabbat, verlies Sabbat, God zegen toegewenst. Mientras que el candidato no va para na porta para tu otro miembro de una saludo, nos lo va cantando el cantica final, conta de grandeza del Señor. Die dos vers nos te comienza de nuevo. Staan of moet ik tweede staan? Wat moet ik? Zeker een Sabbat. Jullie staan ook om gegroet te worden. Conta,
su nombre tan grande, su gran poder y obra de su braza, su compasión de tu redempción, su nombre tan poderoso. Conta de su poder grande, tu gran dominio da verde, elevador corazón, puro Amen. Feliz Sabbat. Feliz Sabbat. Sabbat. Heb je dat boekje al gehad? Alsjeblieft. Conta de su palabra, Feliz Sabbat. Ook een boekje. firme y Zeker een Sabbat. Zeker een Sabbat, mama. Heb je die al? Eentje. Wil eentje voor iemand? Kan ook. Ja, neem het staan. Ja? De Sabbat. Is goed, prima. Ik een Sabbat. Jij hebt eentje nodig. Je mag neem eentje en neem iemand anders ook. Ja? Ik een Sabbat. Zeker een Sabbat.